found the key! Hallo allemaal, leuk dat jullie kijken naar een nieuwe video op mijn kanaal. Mijn naam is Peter Nouts. Dit is... Oh, dat zien jullie natuurlijk niet. Jamila. Dit is Suus. Charissa. En leuk dat jullie kijken naar een nieuwe video vandaag. Ik had vannacht iets bedacht in bed en ik dacht, ja, dat ga ik gewoon uitvoeren. Mijn vriendinnen zijn hier bij mij op bezoek. Hey! Ik heb ze opgesloten. De sleutels heb ik verstopt. En ze moeten weg naar buiten vinden. Escape room. Maar dan gewoon wel amateurachtig zoals ik dat ooit zou doen en verzinnen. Zoals ik al zei, binnen 10 minuten zijn we hieruit. Nee. Zeker wel. En wie de eer om de envelop open te maken? Hier, Jamila. Ik zie ook gewoon al iets blinken onder die kast. Zie je dat? Oké, maak hem open. Het speelt zich allemaal af op de onderverdieping. We hoeven niet naar boven, alleen in de woonkamer. Liggen de sleutels verstopt. Oh, echt zo'n hele shit getikt. Oké, hallo Suzanne, Suus, Charissa en Jamila. Welkom in het huis van Peter Nouts. Jullie moeten een weg naar buiten vinden, één maar. De deuren en ramen zijn op slot. Jullie zouden sleutels moeten zoeken om deze open te maken. Ik, Peter Nouts, zal jullie zoektocht vastleggen. Jullie mogen alle 3 één hint vragen. Deze hint zal leiden naar 1 of meer sleutels. Jullie krijgen 3 kwartier de tijd en de tijd gaat nu in. Dit is leuk. Oh, ik hou hiervan. Dit vind ik wel echt leuk. Nee, dat is alleen een weg naar buiten. Zeker? Ja. Dus echt hier in de ruimte? In de woonkamer. En, vinden jullie al iets? Nee. Zou het daarin zitten? Ja, jij zou ons echt zo onze handen iets laten maken. Ja, doe maar. Ja. Zal niet onder het tapijt liggen? Onder het tapijt? Ja, hier. Wie weet. Kan overal zijn. Helemaal in het midden. Ik zag die Peter echt zo. Kom, naar jou? Ja. Ik ben benieuwd wat daar onderuit gaat komen. Zeg maar voor anders. Oh, een rietje! Nou, je ligt er niet. Wat is dat? Peter, zijn die chips nog goed? Geen idee. Proef eens. En lag hij eronder of niet? Nee. Waar hebben jullie nu allemaal al gekeken? Overleg even met elkaar. In de ijskast, in de diepvries, in de kastjes, In de prullenbak. in de airfryer, in de oven. De Smarties. Oké, Jamila, waar heb jij overal al gezocht? Overal. Echt. Over de kast. Jullie moeten gaan overleggen wie van jullie de eerste hint wilt gaan krijgen of gaat vragen. Nou, Jamila dacht binnen 10 minuten buiten te zijn. Dat is al mislukt. Opschieten als ik jou was. We hebben nog 2 minuten. Mag ik vragen? Ah ja, mag ik een tip alsjeblieft? Ja. Nummer 1, 2 of 3? 3. 3. Ai. Dit is 3. Lees hem hardop voor. Er zijn geen sleutels. Nee. Er zijn er zoveel om mij heen. Kriepen van jou. Kom beter betasten. Camera's zijn veel omheen. Dat is lampen. In die lamp. Oh, Jamila, goed idee. Oh, dat is fout. Kun je me even laten zien, Ik zal het eens Suus? in het Nederlands oplezen, misschien helpt dat. Kijk en laat het zien aan de kijkers. Er zijn er zoveel om mij heen. Ja, wat? De sleutels. Ja, om u heen. Nou, ik denk, wat om hem heen is, heel veel, daar hangt de sleutel. En wat is hier veel? Nee, daar zit niks in. In die kast zit niks. In het wijnrek. Nee, ook niet. Hier, bij de bier. I found the key! Welke is het? Kijk. Dat is een vogelsleutel. Dus ik mag gaan? Jij wel, ja. Bye!
Ja, ja, ja. Of Doei, doei. Hoe werkt die deur? Bye! Bye bye! Nou, die is vrij. Oké, ik ga jullie dus nu wel de volgende hint geven. Want die tip die eigenlijk daar nog in zit, zou leiden naar de sleutel van Jamila. Oké, dus wij hebben sowieso die tip nog. En graag die andere tip. Ja. Het nadeel is van mijn chirisse dat wij dus nou 2 sleutels moeten vinden. Want die deur werkt op 2 sleutels. Oké. 1 team, 1 taak. Maak allebei maar 1 tip open. Je hoeft het maar te vragen. Mag ik een tip? Je hoeft het maar te vragen. Eten. Drinken? Oh, Je hoeft het maar te vragen. geld? Money. Een auto. Een auto. Zeg je? Kijk goed, het licht wijst u de weg. Daar ligt zo'n vliegende daar. Daar was inderdaad de sleutel van Jamila, ja. Je hoeft het maar te vragen en er zijn er zoveel om mij heen. Aan het licht. Ja, dat was die sleutel. Die kunnen we vergeten. Oh, oké. Er zijn er zoveel om mij heen. Wat is er zoveel om Peter heen? Wijn en bier. Ja. En als je dan uit sleutelperspectief gaat denken. Oh, de sleutel. Het sleutel is aan het hier. Ik heb echt geen idee. Ik weet één sleutel hoe die uitziet. Probeer het, de onderste. Die van het slot zelf is echt zo'n ouderwetse grote sleutel. Nee, nee, nee. Ik zag je wat klikken. Dat is het niet. Jullie gaan lopen. Ik zeg warm of koud. Ik ga jullie wel veel helpen eigenlijk nu, hè. Lauw. Warm. Heel warm. Heet. Oh, dan is het toch aan die sleutelbos vast. Nee? Verbrand ik mijn handen nu? Nee. Dat vroegen wij vroeger altijd. Weet je maar nu? Ga ik te verbranden? Nee, Nee, die En ik dan hier. ook niet. Hier. Lauw. Hey! Je verbrandt je handen. Ja. Oh, wat is... Oh, hier is het toch. Dit is hem. Eens even kijken hier. Ja. Ja, we missen die onderste nog. Oh nee. Kun je nog eens de hint voorlezen? Er zijn er zoveel om mij heen, had met die te maken. En nou, je hoeft het maar te vragen. Drinken. Mag ik naar buiten? Ik hoef het maar te vragen, toch? Ja, jij mag naar buiten. Ja. Wat gaat nou met mij gebeuren? Jij blijft hier. Nou, doeg. Wat vonden jullie ervan? Leuk. Ja, leuk. Ja? Ik niet. Ik mag niet meer naar huis. Jij mag lekker bij mij blijven, maar dat overleven we wel. Zeker. Nou, ik wil jullie allemaal bedanken voor het kijken. Tot de volgende keer. Laat een reactie achter als jullie dit leuk vonden. En als ik dat nog meer moet gaan uitbreiden, misschien naar de bovenverdieping, naar de zolder, de badkamer, I don't know, het kan alles zijn. Of de kelder. Ja, dat weet. Die mogen we wel. Laat het weten, doe een duimpje omhoog. Vergeet niet te abonneren, ook naar Jamila by Too lekker te gaan kijken. Naar Suus hebben we nog challenges online staan en met Charisse hebben we nog wel wat vlogjes. Kunnen jullie allemaal zien. Dankjewel, tot de volgende keer. Doei! Nou, wat denk je nog aan? Wat gaat het vallen? Ja, heel erg.